Het evangelie van Jezus Kristus zoals Johannes dat beschreven had. Haadstik 5. Na tijd weer een feest van de Joden en Jezus ging op naar Jeruzalem. Nou weer in Jeruzalem bij de schippenpoorten een vijver, die in de taal van de Joden Bethsata heet, met 5 pildergangen. Daaronder lijnen wittevolle zieken, blinden, kreupelen en lammen. Zo weer ook een man die al 38 jaar ziek lijn hier. Doet Jezus die lezen zag en vernomen hier dat er al zo lang salai, zei het hem, wolle jouw zoon worden. De zieke zei hem, Heer, ik heb geen meisje die mij in de fever brengen kan, als het wetter in beweging komt. Als ik daar aankom, giet een oor onderwillens voor mij in het wetter. Jezus zei hem, kom oorijn, krijg die matras op en gaan. Voor de ene was de man beter, hij kreeg zijn matras op en kon gaan. Nou wie het sabbat die days. Daarom zijn de Joden de man die beter worden wie. Het is ju het sabbat. Je mij dat matras net dragen. Maar hij antwoordde Herren, die mij weer beter maken had, die had je mij zijn, krijg die matras op en gaan. Ze vregen hem, waar is de man die je jou zijn had, krijg die matras op en gaan? Maar hij wist net wat het weer, want Jezus weer wij worden in het volk dat daar alle keer weer. Na tijd trof Jezus hem in de tempel en zei tegen hem, Johannes, du bist nou wel weer beter worden, maar doch net weer zo verkeerd. Was komen die slimmer dingen oer? De man ging naar de Joden en vertelde hen dat het Jezus weer die het hem weer beter maken hier. Daarom hielden de Joden het op Jezus begrepen, omdat er zulke dingen op sabbat deden. Maar hij zei tegen hen, mijn Heit arbeidet ontnota terug. Ik arbeid je echt terug. Daarom wienen de Joden der namste voel erop om hem van kant te maken, omdat er net alleen de sabbat afschafte, maar ook nog God zijn eigenheid neemde en daarmee hemzelfs op een hechte zette met God. Maar Jezus joeg hen te houden, wis weer, ik zeg je, de zoon kan uit hemzelfs niet dwaan, behalve wat er zijn heid dwaan zocht, want al wat die docht, docht de zoon al liksa. Want de heid had zijn zoon lief. Daarom liet er hem alles zien wat er docht, en hij zal hem nog groter dingen zien laten, dat jemme daarna bij opzien zullen. Likos de heid de dêr't te Libben verriezen liet, zo maakt de zoon ook Libben die er wil. Want de heid oordeelt geen een. Hij had zijn zoon het hele oordeel in handen doen. Dat de mensen de zoon dezelfde ere jaan zoenen die ze zijn heid jouwen. Die de zoon net eeret de heid net, die het hem stuurt had. Wis weer, ik zeg jemme, die mijn woord jet en leeuwt in hem die mij stuurt had eeuwig libben. Hij hoeft net oordelen te worden. Nee, hij is al oorgaan van de dêr't naar het libben. Wis weer, ik zeg jemme dat de tijd komt, ja, die is er nou al, dat de dêr't het lood van de Zoon van God jaren zullen, en op het jaren van dat lood zullen ze te Libben komen. Likos de heid Libben had in hemzelfs, zo had de Zoon ook Libben in hemzelfs. Dat had de heid hem doen. Hij had hem de macht doen om rechtdij te houden, omdat er de meeste zoon is. Dit moet je me geen nijdwaan. De tijd komt dat alle jaren die in het graaf liggen zijn lood jaren zullen. En ze zullen eruit komen. Die het goede dien hebben zullen verriezen om te libben. Die het verkeerde dien hebben om oordelen te worden. Ik kan niet uit mezelf doen. Likos het mij zijn wordt, zo oordeel ik. Mijn oordeel is rechtvaardig, want ik vreeg je net wat ik zelfs wil, maar wat hij wil die mij stuurt had. Als ik van mijzelf getuig, hield mijn getuigenis net. Er is een oor die van mij getuigt, en ik weet dat het getuigenis dat hij oor mij jouwt weer is.
Jimme hebben boodskippers naar Johannes gestuurd. En doe had die voor de waarheid getuigd. Net dat ik verlet heb zo van het getuigenis van een meisje, maar ik zeg dit dat je me behaart. Hier wie de lampen die brandt en lucht jouwt en jimme wonen zelfs een skoft lang op tijn wijze oor zijn lucht. Maar ik heb een getuigenis dat meer waardig is als dat van Johannes. De dieren die mijn Heit mij opdroegen had om te volbrengen. Ja, krijgt die dieren getuigen van mij, dat mijn Heit mij stuurd had. Mijn Heit die mij stuurd had, die had ek van mij getuigd. Jimme hebben zijn lood nooit jet en weten net hoe er eruit zocht. En zijn wut bewaar je jimme net, want jimme willen hem net leauwe die de Heit uitstuurd had. Jimme pluisje de schriften nij, want jimme menen daar het eeuwige Libben in te vinden. Die binnen het nou krijgt die het van mij getuigen. En dochs willen jimme net bij mij komen om het Libben te vinden. Ere van meesken heb ik geen verlet van. Maar ik ken jimme. Er is geen liefde voor God bij jimme. Ik ben komen mijn volmacht van mijn Heit en jimme nemen mij net aan. Maar als er een oren komt op eigen mannenboord, zullen jimme die aannemen. Hoe kunnen jimme ooit leeuwen? Jimme die zo graag ere van een waar hebben willen en net uitbinnen op een ere die van de enigste God komt. Meen net dat ik jimme bij de Heit aanklagen zal. Er is al een die jimme aanklaagt, diezelfde Mozes dat jimme ophoopje. Als jimme weer Mozes leeuwden, zullen jimme mij ek leeuwen, want oor mij had er skreeuwen. Als jimme net leeuwen willen wat hij skreeuwen had, hoe zullen jimme dan leeuwen wat ik zes? Haadstik 6. Daarna ging Jezus naar de oorkant de mar van Galilea. De meesten gingen hem wit hoe machtig achterna, omdat ze de tekens zagen die er aan zieken die. Jezus ging bij de berg op en joeg hem daar met zijn leerlingen deel. Het roen naar Peeske, het feest van de Joden. Doet Jezus om hem heen zag en opmerkt dat er zo volle volk bij hem kwam, zei er tjen Filippus, waar zullen we brea keepje dat die mensen te eten hebben? Maar dat zei er om hem te hefken, want hij wist zelfs wel wat er dwaas zou. Filippus antwoordde hem, voor 200 denarius brea kennen ze nog net eens mee ta, zal elk een stukje hebben. Een van zijn leerlingen, Andreas, Simon Petrus zijn broer, zei tegen hem, hier is wel een jonkje dat 5 koornbreien had en 2 visjes, maar wat zei dat voor zo volle meesken? Jezus zei, let de meesken haar delje aan. Daar stie vrij wat gas op dat plak. Doe joegen ze haar del, mij en waar zo'n 5000 maalje. Jezus kreeg de breien, tanken en deelde ze om, onder de lui die het mij aanlijnen en kreeg al dik mij de visjes, zo volle als ze maar wonen. Doet ze haar zaad eten hienen, zei er tegen zijn leerlingen, vondel je de brokken bien waar die ter oer binnen, der mij niet wij worden. Dus vondelen ze die bien waar en maken 12 korren vol met de brokken van de 5 koornbreien die ter nij het eten oer wienen. Doet de meesten zeggen wat teken er dien hier, zijn ze, het kan net missen, dit is de profeet die in een wraad komen moest. Doet Jezus vernam dat ze hem met geweld meenemen wonen en keningmeidje nam er de wiek en ging weer bij de berg op, liek me alleen. Doet het joenwaard gingen zijn leerlingen del naar de mar, stapten in een boot en stutsen de mar oer, dat uit naar Capernaum. Het wie al tjuster worden en nog wie Jezus net bij haren komen. En de mar waard hol, want het waaide een storm. Doet ze zo'n 5-6 kilometer ver heen, zagen ze Jezus oer het water rennen, ontduin bij het boot en ze waren bang. Hij zei tegen haren, ik ben het, wees maar net bang. Toen wouden ze hem in het boot nemen, maar op hetzelfde stuit kwam het boot aan de wal op het plak dat ze hen onderwijs wienen.
De oren dijs kregen het volk dat nog aan de oren kant mar stie, voor het verstaan dat er ooit geen bootje west hier als dat ene. En dat Jezus net met zijn leerlingen in het boot gaan weer, maar dat zijn leerlingen zonder hem voortgaan wienen. Er kwamen wel orenbootjes uit Tiberias wij, voort bij het plak dat ze brea iten hienen, naar de Heere tanken hier. Doet de meesten vernamen dat Jezus daar net meer weer en zijn leerlingen ook net, stapten ze zelfs ook in de bootjes en voeren naar Cafarnaum om Jezus te zieken. Doet ze hem voen hienen, oren kante maar, zeiden ze tegen hem, Rabbi, wanneer binnen jou hier komen? Jezus joeg haar te antwoord, wis weer, ik zeg je ziek je mij, net omdat je me tekens schoen hebben, maar omdat je me van het brea eten hebben en zaad worden binnen. Arbeid je net om het eten dat wij wit, maar om het eten dat bloedt, om er eeuwig van te libben. Dat zal de meeste zoon je me aan. Want op hem had God de Heit zijn zegel zet. Ze zeiden in hem, wat moeten we doen om te volbrengen wat God alle jaar van ons vraagt? Jezus joeg haar te antwoord, God vraagt maar één ding van je, dat je me leauwe in hem die hij stuurt had. Ja, zeiden verder in hem, wat teken doch jou dan, dat we het schen maaien en jou leauwe? Wat doch jou? Us voorraden hebben het manna eten in de woestijn, liek beschreven stiert. Brea uit de hemel joeger harren te eten. Toen zei Jezus ten harren, wis weer, dit zeg ik je, Mozes had je het brea uit de hemel net joen, nee, mijn Heit jouwt je het echte brea uit de hemel. Het brea van God is hij die uit de hemel del komt en de wraad het Libben jouwt. Toen zeiden ze ten hem, Heer, jou us altijd dat brea. Jezus zei ten harren, ik ben het libbensbrea. Die bij mij komt, zal geen honger weer hebben. En die aan mij leeuwt, zal nooit weer dorst krijgen. Maar ik heb het je al zijn, je me zogen mij en leeuwen dags net. Al wat de Heit mij jouwt, zal bij mij komen, en die bij mij komt, zal ik weer net uitstitten. Want ik ben net uit de hemel del komen om mijn eigen zin te dwaan, maar het zin van hem die mij stuurt had. Dit is de bedoeling van hem die mij stuurt had, dat ik van alles wat hij mij joen had, niet wij worden letten zal, maar dat ik het de laatste duis uit de dêr't verriezen letten zal. Want dit is de bedoeling van mijn Heit, dat elk die de Zoon zocht en in hem leeuwt, eeuwig Libben hebben zal, en ik zal hem de laatste duis uit de dêr't verriezen letten. De Joden prottelen door hem, omdat er zijn hier, ik ben het brea dat uit de hemel del komen is. Ze zeiden, is dat Jezus, de zoon van Jozef net? En kennen we zijn Heit en mem net? Hoe kan er nou zeggen, ik ben uit de hemel del komen? Jezus joeg harden te antwoord, prottel je net zo onder en waren. Net één kan bij mij komen, als mijn Heit die mij stuurt had, hem net naar mij toe lukt. En ik zal hem de laatste duis uit de dêr't verriezen letten. Daar stiert beschreven in de profeten, en ze zullen alle jaren van God zelfs onderwijs krijgen. Elk die het harket naar wat mijn Heit hem leert, komt bij mij. Net dat een mijn Heit ooit schoen had, enkelt hij die bij mijn Heit bijkomt, die had mijn Heit schoen. Wis weer, ik zeg je, die leeuwt had eeuwig Libben. Ik ben het libbensbrea. Je me voorraden hebben het manna eten in de woestijn en dochs binnen ze staan. Dit is het brea dat uit de hemel del komt, dat een meisje die daarvan eet net meer sterren zal. Ik ben het libbende brea dat uit de hemel del komen is. Als een meisje van dit brea eet, zal er in eeuwigheid libben. Het brea dat ik jaan zal, is mijn vlees, dat ik jou voor het libben van de wraad. Toen streden de Joden onder en war. Ze zeiden, hoe kan hij u zijn vlees te eten jaan? Jezus zei ten harren, wis weer, ik zeg je, als je het vlees van de meisjeszoon net eten en zijn bloed net drinken, dan is er geen libben in je. Die mijn vlees eet en mijn bloed drinkt,
had eeuwig libben en ik zal hem de laatste dags uit de deur verriezen laten. Want mijn vlees is echt iten en mijn bloed is echt drinken. Die mijn vlees eet en mijn bloed drinkt, bloed in mij en ik in hem. Like als de libbene Heit mij stuurt had en ik troch hem libje, zo zal ik de mensen die mij eet troch mij libje. Dit is het brea dat uit de hemel delkomen is. Het is net like als het brea dat de voorraden eten hebben en dochs binnen ze staan. Die dit brea eet, zal in eeuwigheid libje. Dat zei doet er in een synagoge te Capernaum onderjocht joeg. Doe zijn het vrij wat van zijn leerlingen die het jet hienen, dat zissen komt te bot aan. Waar kan soks aanjeren? Jezus wist bij hemzelf dat zijn leerlingen daarover prottelen en zei zijn haren, hebben je daar argwasje van? En als je me dan de meeste zonres opvaren zorgen naar het plak dat er jeder weer. De geest is het die het libben maakt. Het vlees docht niet geen nut. De woorden die ik tegen je spritsen heb, binnen geest en libben. Maar er binnen gewoon onder je die het net leeuwen. Want Jezus had van het eerste begin al weten wat net leeuwden en wat zijn verrieder worden zou. Hij zei, daarom heb ik tegen je zijn, net één kan bij mij komen als het hem van de Heit net joen is. Zo'n die tijd joegen gans van zijn leerlingen haar aan en reisden net langer met hem terug het land. Toen zei Jezus tegen de 12 leerlingen, willen jullie vaak echt mij voortgaan? Simon Petrus antwoordde hem, Heer, naar waar zullen we gaan? Jo hebben woorden van eeuwig libben, en wie leeuwen en weten dat jo Gods heilige binnen. Jezus antwoordde haar, heb ik je alle 12 net uitgekozen? En dochs is een van je een duivel. Hij doelde ermee op Judas, de zoon van Simon Iscariot, want die zou hem verraden, een van de 12. Haadstik zaan. Na tijd maakte Jezus een omreis terug Galilea, want hij wou net in Judea verkeren, omdat de Joden erop uitwienen hem van kant te meidjen. Het wie haast aan het Joodse Huttefeest daar. Doe zijn zijn bruorren hem, gaan hier wij naar Judea ta, dan kennen die leerlingen echt zien wat ze uit de wijs zetst. Net één docht zijn werk om eens in een uithoeken, als er zelfs verneemd worden wil. Als zulke dingen dochst, moest hij zelf ook aan een hele wraad bekend meidje. Want zijn eigen bruorren leeuwden net eens in hem. Jezus zei doet je in haren, mijn tijd is er nog net, maar voor jemme komt elke tijd van pas. De wraad kan jemme net haatje, maar mij haat het ze al, omdat ik van haar getuig dat ze verkeerde dingen docht. Geen jemme maar op naar het feest. Ik ga er nog net heen, want voor mij is de tijd nog net riep. Dat zei er in haren en hij bleef in Galilea. Maar doet zijn broeren opgaan wienen naar het feest, doe gong er zelfs ek op. Net openlijk, maar zo dat het geen eig joeg. De Joden zochten om hem op het feest en zeiden, waar bloedt er nou? Er waard vrij wat oer hem moest koppen onder het volk. Gewoon zeiden, hij is een baasneen. Oren zeiden, nee, hij brengt het volk op het doelen. Maar net één praatte roen uit oer hem, uit benauwdens voor de Joden. Het feest wie al op een helte, doe gang Jezus naar de tempel en joeg daar onderjocht. Doe vregen de Joden verheerd. Hoe weet die man dat alle jaren? Hij had er om eens net taleerd. Jezus joeg harden te antwoord, wat ik de meesten leer, komt net van mijzelf, maar van hem die mij stuurt had. Als een meeske Gods wil dwaan wil, zal er wel van deze leer weten of die uit God is, of dat ik uit mijzelf spreek. Die uit hemzelf spreekt, die is uit op eigen ere. Maar die het te raden is om een ere van hem die hem stuurt had, die is betrouwbaar. En er zit bij hem geen oneerlijkheid bij. Had Mozes jemme de wet net joen? En net een van jemme had hem aan die wet. Waarom willen jemme mij van kant meidje?
Het volk antwoordde, jo slaane terug. Waar wil jo van kant, meidje? Jezus joeg haar te antwoord, nou heb ik 1 keer wat dien en je me besouwen jem er alle keer oer. Nou dan, Mozes had je de besnijenis joen. Zo net, die komt net van Mozes, maar van de aartsvaders. En je me besnije een meeske ek op sabbat. Als nou een meeske op sabbat besnien wordt, om de wet van Mozes in ere te houden, binnen je me dan lulk op mij, omdat ik op sabbat een hele meeske zoen makke heb? Oordeel je net neffens de skin, maar oordeel je rechtvaardig. Doe zijn het gewoon van de Jeruzalemmers, is dat de man net die ze van kant meidje willen? En nou stiert er daar zomaar vrij uit te praten en ze zitten daar hem niet van. Zoenen uw varmannen dan nou richtig ekkel menen dat hij de Messias is? Maar van hem jere weten wie wat er wij is. Maar als de Messias komt, zal net iemand weten wat er wij is. En Jezus raap, wielst er in de tempel aan het leren weer. Mij kennen je me, en je me weten wat ik wij ben. Dochs ben ik net uit mijzelf komen, maar op hem die mij stuurt had, ken men aan, en die kennen je me net. Ik ken hem al, want bij hem ben ik wij, en hij had mij stuurt. Toen wonen ze hem oppakken, maar net een sloeg een haan aan hem, want zijn tijd wie nog net komen. Maar een hoop mensen onder het volk begonnen in hem te leeuwen. Die zeiden, als de Messias komt, zal er dan meer tekens dwaan als deze man dien had? De Farizeeërs vernamen dat er onder het volk sa oer hem moest koppen waard. Zo dwaande stuurden de hegepriesters en de Farizeeërs der feinten op uit om hem op te pakken. Toen zei Jezus, nog maar een kwartskoftje ben ik bij jemme en dan geen ik weerom naar hem die mij stuurt had. Jemme zullen om een nacht om mij ziekje, en dat ik ben, kunnen jemme net komen. Toen zijn de Joden tjinnen waar wil die man henne, dat wie hem net vinden kennen? Hij wil toch net naar de Joden om utens, om de orenvolken te onderrichten? Wat betjut dat zissen van hem? Jemme zullen om een nacht om mij ziekje, en dat ik ben, kunnen jemme net komen. De laatste days, het hoogtepunt van het feest, stie Jezus daar en raap, als er een is die dorst had, laat hem bij mij komen om te drinken. Die in mij leeuwt, zal het geen, liek als het schriftwoord zegt, stromen van Libben zullen uit zijn binnenste vloeien. Daarmee doelde er op een geest, die de meesten krije zonen, die in hem leeuwden. Want de geest wie er nog net, omdat Jezus nog net verheerlijken wie. Doe zijn het gewoon uit het volk, die woorden jet hienen, dit is weer de profeet. Oren zijnen, dit is de Messias. Waar oren zijnen, de Messias komt toch net uit Galilea. Zijt het schriftwoord net, de Messias komt uit de naaitheem van David en uit Bethlehem, het plek dat David wennen had. Zo kwam der twaspjalt onder het volk om hem. Gewoon van harren wonen hem oppakken, maar net een stut zijn haan naar hem uit. Toen kwamen de feinten weer bij de hegepriesters en Farizeeërs, en die zeiden zijn harren, waarom hebben jemme hem net meegenomen? De feinten antwoorden, nog nooit had een meeske zo sprutsen, liek als deze man spreekt. De Farizeeërs antwoorden harren, hebben jemme hem soms ekkel op het doelen brengen litten? Is er een van de leiders van het volk of van de Farizeeërs die in hem leeuwt? Maar dat naasje, dat de wet net ken, vervlokt binnen ze. Een van harren, Nicodemus, die jeder al eens bij hem west hier, zei zijn harren, uw wet oordeelt toch geen meeske zonder dat men hem eerst jet had en van hem vernomen had wat er dacht. Ze joegen hem te antwoord, binnen jou soms ek een Galileër? Ziek je het maar nee, jou zullen zien, er komt uit Galilea geen profeet. Toen gingen ze alle jaren op huis in.